Het is 4 uur, er is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Energiebedrijf Eneco wil biogas produceren in Sint-Niek. Op het nieuwe bedrijfterrein moet een verwerkingsbedrijf komen dat onder andere gas en etensresten omzet in green gas. Op meer plekken in Friesland wordt er green gas geproduceerd, met name door boeren, maar dan op volle Lietzere schaal. Het is voor Eneco de eerste installatie in Friesland. Wat we in Sint-Niklaas willen gaan doen is die biomassa omzetten in biogas. En dat voor het grootste deel leveren als groen gas naar huishoudens toe. Dus gewoon via het gasnet. Maar ook gedeeltelijk via een tankstation beschikbaar stellen voor gebruik in automobielen. Minister Belang stiert al wacht sinds over het plan. Zij strijden al jaren voor meer ruimte voor de eigen ondernemers van Sint-Niek. Theater ziet de geerwerking met 20 amateurcelskippen in Friesland. Dat dienen ze eerder al op Lietse schaal, maar nu heeft ze subsidie om het grutter rond te pakken. Onder de naam Het Paradies begeleidt theater regisseurs en spelers met talent. De eerste groep is van de week al van start gegaan in Skierne-Goutem. Zelfs tochten we aan squallen en aan amateurcelskippen. Gaan we werkje aan onze eigen voorstelling Geheim van de Kanselier. Scènes, tekst of muziek worden dan het uitgangspunt voor 5 langrinnende projecten en 15 kwarteren die in 48 uren inwaarzet worden. Theater zal ik nog naar 12 dwarpen om te zien wat ze meidje en leren willen. De eerste resultaten van Het Paradies binnen takom hier te zien. Het ambulancepersoneel in Friesland het vliegendier 4 keer te krijgen had met agressie. Dat zie je in het eerverslag van de ambulance Zwarg. Het gaat om verschillende incidenten, als fysiek en verbaal geweld. Spuien in het gezicht en ik water een keer met aaien smieten. Meestentijds winnen de dierders onder invloed van alcohol en drugs. 3 keer is er onjefte dien, troch de helpverleners. Dat ze te maken krijgen met agressie, dat is heel ingrijpend. Want ze komen om te helpen en ze komen er net om zelf slachtoffer te worden. En we doen wel alles in onze organisatie om mensen te trainen, hoe ze omgaan met agressie en met geweld. Maar ja, je kan het net altijd voorkomen. In 2011 had rond nota nog geen incidenten geweest. Fietsenfabrikant Axel van het Jereveen heeft het Aronniel hier goed draait. Er is 13% winst maken. De omzet groeit naar haast 400 miljoen euro. De netto winst gaat naar dik 27 miljoen. Nevens Axel draait het bedrijf goed omdat de belangstelling van mensen voor milieu, zoens en recreatie grut bloot. De fietsenfabrikant verneemt wel dat we op het stuit in een economische crisis zitten en dat consumenten voorzichtiger binnen met het uitjaar van yield. De grote wetterplassen in de bouwput op het Raadhuisplein in Drachten is voort. Juist heeft de gemeente met een extra buis in de groen en het onlezen van een tal geulen het wetter voort in litten. Dat bliedskip van de omwenders en de ondernemers op het plein. Het groenwetter in de bouwput zorgt voor een vertutte eerste onblik van het plein en zorgt boven dat voor stankoerlijst. Hier Arend Roda is zeker 6 weken uit de relatie. Hij rekke juster op het training blesseerd en brutst de Lietse teen van zijn linkervoet. En dat is weer een domper voor de trein van de Gerige middenvelder. Eerder deze week ketste een transfer naar de Belgische club Standaard Luik op het laatste moment aan. En nu dus deze blessure. Herstel wordt het minstens 6 weken. De start van de competitie mist Roda dus. Een rare week, maar al je teleurstellings. Ja, zeker. Alleen nog, we willen alleen maar weer sterker voor. Klinkt misschien cliché, maar ja, ik weet donders goed met wat voor proces ik bezig ben. En dat zetten we mooi zo terug. Alleen is dit even een rem. En nou ja, goed, dat lijkt me net van in de wiel springen. Het Natuurmuseum in Dokkum houdt op van besteden. De gemeente Dongeradeel loopt de subsidie in. De maaiwerkers en vrijwilligers willen nog wel beziekje met acties de zaak te keren, maar dat liep het net te slagen. Het museum kies Liets en had ik een minder periode aan, maar het ziet krekt al een keer wat in de lift. En nu loopt Dongeradeel de 24.000 euro subsidie in. Het komend jaar krijgt het museum nog 12.000 euro, daarna niet meer. Heel spietig, vindt de beheerster. Ja, we zijn nu juli, zitten we al op 16,5 bezoekers. Dus dan denk ik van ja, de berichten zijn positief. We hebben dit jaar meer scholen dan ooit. En dan denk ik, ja, dan zou het zo zonde zijn om juist nu te zeggen van we stoppen ermee. De gemeente is eigenaar van het pand. Ze zullen aanst grote kosten komen voor het onderhoud en denken dat er andere mogelijkheden binnen voor activiteiten van het museum. Die zullen onderbracht worden kunnen bij de binnenborkerij van Talant.
Alve Frieske teams zullen van Mandiau meid waren on de Carbage Run. Dat is een rally voor auto's die net meer dan €400 waardig binnen. Een van de deelnemers is het Bob de Bouwer team uit Sint-Niek. In 4 etappes zal de rieden worden van Hardenberg naar Oslo. Al met al een afstand van goed 2.500 kilometer. Het Bob de Bouwer team docht net alleen nog maar voor het avontuur, maar hij het tegelijk hield op voor een goed doel. Een opvangtehuis in Kenia. Het wordt een opvangtehuis voor wezen en voor tienermoeders, wat toch een echt groot probleem is daar. Ben die worden de straat opskopt en ja, ze kennen eigenlijk niks. Wij proberen dan dat ze daar straks binnen, als ze bij ons binnen 2 jaar een opleiding te aan, dat ze nooit 2 jaar weer de straat op kennen om zelf een kostje te verdienen. Het waren er nog. Joen en vannacht is het bewolkt, bloot wel droeg, het is een gratis stretje. Het is morgen net droeg. Er valt een protte ruimwetter, 135 mm en er staat een hudde noordwestenwind. Het wordt net warmer dan een gratis 15, 16. En ik snijn wordt het een wiertedag. En dat staat weer deze kwartier. Dadelijk hier en Simmer in Friesland, live uit Snitswaai. Ik meld me maar meer Friesnijs aan ze om 6 uur.